ja, gelooft het niet, maar Landgraaf is best goed. En Rimburg is toch een best groot stuk van. En de Vastelovensverein is ook heel gelovig. Ja, de ganse Vastelovensverein. Kom maar even naar vuren. Ja, met de prins Mark Driessen van Groot Rimburg. Kom even vlot naar vuren, laat ik eens even zien, hé. Wens ze toch kals over ambtenaren? Komt dat allemaal goed? Dat zijn ze toch eens zo. Hey. Mark, de tweede. Hadden er twee. De tweede? Oh, sorry. Ja, ik ben nog af en toe de tel een beetje kwijt. Waar is de prins? Ja, waar is de prins? Ah, daar komt wacht eens even. Ja, kom even naar vuren, hé. Stel dich even bij de Roger. Het duurt helemaal lang met hem. Het duurt al jaren lang met hem. Ach, hoe zeg je dat? Vriend, prins Mark de eerste. Dat tweede. Dat tweede. Ken ze de eerste? Ken ze de eerste? Ja, dat ken ik ganz goed. Leuk? Ja, geweldige kerel. Ken ze nu zanger Sjaren nu, hè? Nee, ja, ik zit natuurlijk vooral met de naad op de radio en op de televisie. Dus wel wat wil ze maken. Ja, maar dat is een gouden kloot. Ja, oké. Hey, Mark tot tweede, wat leuk man. Wie beleeft ze dit? Want dit is voor dich, toen bent in de carnavalsgek in Hardenieren, zo wie ik die gebiedje ken. Wie beleeft ze dit? Ja, dit is 1A. Ik had het al een paar keer gezegd. Ik versliet geen scholen. Ik zweef 10 centimeter van genade af. Vanaf het moment dat ik gebrokkelen meer bewoorde. Ja, dat is geweldig. De zweef. En dat moet ze ervaren. Dat kan ik geen uitleggen. Het gevoel van een prins. Ik bedoel, ik weet wat carnavalsvieren is. Ik weet wat vastelovend is. Maar dit is bovendimensionaal. Ja, dat is 1A. Dat is vergund wie eng achtbaan. Gewoon voor de deur. En ja, dat is klasse. Weet ik maar schöner. Het vooral lekker beleven. Wie wordt in receptie? Die wordt... Ja, sorry. Ja, dat is egal, Roger. Ik hoef het echt. Dat wordt geweldig. Mijn receptie, ja, voor mij wordt het natuurlijk een groot feest van erkenning. Ja, het had wie een stond geduurd. Er worden zelfs lui die zeggen, ja, dat duurt me te lang, ik kan naar mij morgen werken. Ja, nee, ik mag daar echt niet over klagen. Dat wordt een heel bijzonder moment, dat wordt geweldig. Maar ik word afgeladen vooral. Ja, dat is mooi om te horen. Net hoe het er voor even gaat over ambtenaren. Dat doet me een beetje ping. Ik zocht toch ook al naar mijn kijken zo van... Ai, dat is niet fijn, hè? Ja, Roger, veel zijn bloedbroeders, wa? Ja, wat ze dat maar weten in hart en nieren. Veel zijn, ja, wie zal wel zeggen... Ja, veel zijn gewoon van een helle stiel, wa? Vier doorgewinterde ambtenaren. Vier weten wat pokelen is, wa? Vier weten wat bugelen is. Dus ja, ik snap die lui gaan niet. Dat zijn dan helemaal zo zand. Ah, kom met bochtjes, wa? Ja, dat... Ja... Ja, oké, dat is een aparte slag. Laten we daar niet zoveel zeggen. We houden voor de Bremburg, houden voor de Plangraaf. Roger, daar komen die richtige keile ambtenaren vandaan. Kijk, wanneer is de optocht in Rimburg? Dat weet ze wel, denk ik. Wa? Ja, dan stemt het, dan winkt het, dan stormt het op zondag, dan druk bij ons de optocht. Dus ja, voor bijna voor goed weer. Dus dat gaat niet veel goed voorspeld, maar ja, vergunt er vuur. Nou, het Ellen zou metvallen. Het wordt nog minder dan een Dannetje, hou ik begrepen. Oeh, dat is goed niet. Doe voorhand ook Ellen ik een deur op, dat valt niet mee. Maar... Ik ben nog zelfs mee getrouwd, kan je dat ik had al 30 jaar door storm. Ja. De boom te steuren. Dat werd een stormachtig weekend voor mij. Ja, maar ik had geen botox nu. Ik was dat terug allemaal van dezelfde straat. Ik verheug me op de reukenwinden. Fantastisch. Wat moet je dadelijk hebben? Een Landgraaf of niet? Nou, we gaan nog aanstoren vuren. Nou, ja, dat kunt wel, wa. Het ambtenarencarnaval in Landgraaf. Oké. Het is net normaal. Die vieren gewoon weer. Onvoorstelbaar. Ja, daar gaan we direct nog heen. Nou, weer het zich kapot gewerkt, hoor. Dat kan natuurlijk van de bouw. Oh, dus ze moet nog werken, oké. Ja, het wil ons weten. Hey, ik wens je ook heel veel plezier. Geniet van die laatste dag. Want ja, het is een lang seizoen. Maar er zit al heel lang aan het genieten. Maar ik kan me zo veel zijn met zijn prinswees. Ja, dan moet ze dat beleven, metmaken. En straks nog dinsdag... Daar moet ze nog even niet aan denken, denk ik. Nee, dan is het herringbieten. En ja, dat is geen nog moment dat je voor wiet verhoedt. Het wichtigste is nu vet blijven, erbij blijven. Ja. Niet dat het gaatje gewoon naar deur. Gewoon, zo wie de prins betaamt. Wel mee toe, mee vieren, maar alles met beleid. Want anders, ja, dan schaft het niet, want dan sla je de klink, wa. Dan is het hem, wa. Dus ja, goed, dat gunt voor vuur. En spaas maken. En spaas maken en plezier. Gang er vol vuur, vol adem. Leuk dat er hij wordt. Leuk dat er even gekomen zit. Laat ik huren voor door Prins van Rimburg. Mark ter Tweede. Mark ter Tweede. Ja. En de driemaal krachtige laat voor Rimburg. Alaf. Mark ter Tweede. Alaf. En nog een Janshof. Alaf.
Poppetje. Dankjewel. Oh, echt waar. Doe voorzichtig. Dank je wel, Snobbel. Snobbel. Doe de route in de adjudant. Dat zal ik doen. Dankjewel.